Het nije jaar 2020, wat zal het worden? Wij gaan wij hinnen, bloed het juster of skint aan zijn toch weer de zinnen. We willen het alle jaar zo goed, ha goeie nooit, maar de uitdaging bloed. We moeten het zelfs dwaan, of leven te jaren. Zij jouwt Adrie de Boer een voorbeeld voor uw heiteloon. Hij maakt het muziek, maar heel muzikaal Friesland. En joet hier zelfs de vrolie van het waardkoor bij de haan. Adrie, ik bied mij voor 2020 bij die aan. De Lore, een Frieske band uit een Zweeds witboek, wie een zeer verrassend leurt. Neder-alternatieve elektronische pop Friesland, het talent hoort maar net op. Maar een dikke toemer voor het nummer Alles of Niets kom ik nou op. Mijn ambassadeur van de Vreunskip, Simon Fuik, op een paard met de bakfiets. Van de Moon, 4 voeren uit Haans, troch Rijn en Wien. Dat had er toch maar mooi weer even dien. Volkert, ja, die kwam ik mij zien been. Hij had ze samen kriegen. Het gong oh zo snel, regisseert en wel. Wat bin we mooi voort, is een theaterstuk. 11 Zontje en 18 januari wordt het dikke mik. Dus www.najebegin.nl, binnen de kaarten, bestel ze snel. Spraakwater uit Gruning bracht de studio in Rep en Roer. We klappen en we dansen. Als het mit zit, zal ik straks op zijn Grunings met z'n sjazen. Hielke Breedler, jawel, zoon van Gerrit en Anke. Daar wil ik ze voor danken. Want in de sporen van Heid en Mem ontdekken wij wat had die jongen toch een mooie stem. Sterrenvanger, goed gekleid op zijn Peaky Blinders, maar ook uit Grunning. Ja, het kinjer, we binnen vreunlijk en provinciaal. Het is net dat het mat, maar het mij, ekkel is soms kabaal. La Familia, klassiek treft pop. Hou jou de radio er nog op, want dan moet jou dat even dwaan. En hartje goed, dit is een speciaal familiair lood. En dan ken ik oor op Jildo Bakker. Mij, de stemmen van een nachtegaal, die jongt us aan zijn het weekend in. En ik sis, tegen dank namens Team Noorderwien.